Ik ben Melvin Roeleveld, ik ben 30 jaar. Ik ben de lijsttrekker van GroenLinks PvdA in Landgraaf. En wat hebben we de afgelopen 4 jaar gedaan? Dat is best wel een grote vraag, want we hebben heel veel gedaan. Ik denk dat het goed is om een aantal dingen daarvan uit te lichten. Meest recent, in december bijvoorbeeld, hebben wij ons ingezet met een initiatiefvoorstel om de behoud van de ondersteuning voor onze meest kwetsbare inwoners in Landgraaf te behouden. Dat betekent dat we een voorgestelde bezuiniging op de bijzondere bijstand voor mensen die bewindvoering en mentorschap nodig hebben, dat we die hebben teruggedraaid in Landgraaf. En dat hebben we gedaan omdat we zien dat deze doelgroep een verhoogde kans heeft om schuldenproblematiek te ontwikkelen. Of anderzijds in hun behoefte aan zorg, behoefte aan structuur in hun financiën, vaak en snel in de knel komen. En op het moment dat je die ondersteuning dus niet weet te bieden door middel van het aan kunnen bieden van een bewindvoerder of een mentor, en dat daar financiële blokkades zijn om zo'n persoon voor jou je financiën te laten regelen, zien we dat dit soort mensen steeds verder eigenlijk naar de achtergrond verdwijnen. En dat zorgt weer voor hogere kosten voor de samenleving. De schuldenproblematiek van mensen, die kost de samenleving ontzettend veel geld. En we zien ook dat dit soort mensen een verhoogde kans hebben op het ontwikkelen van gezondheidsproblematieken. En dat moeten we met z'n allen willen voorkomen. Nou, dat is wat we met dat initiatiefvoorstel hebben gedaan. Een ander voorbeeld waar we ons voor in hebben gezet in de afgelopen jaren is bijvoorbeeld een gratis bibliotheekpas voor Minima. We hebben het college daar onderzoek naar laten doen en dat heeft inmiddels geresulteerd in dat de provincie Limburg afgelopen jaar een pilot in Landgraaf is gestart, waarin mensen met een minima-inkomen een gratis bibliotheekpas kunnen krijgen. En dat doen we met de reden dat ouders die weinig inkomen hebben, hun kinderen vaak niet meenemen naar een bibliotheek omdat ze er zelf ook niet kunnen komen. En op het moment dat ouders, die bijvoorbeeld ook nog laaggeletterd zijn in heel veel gevallen, op deze manier hun kinderen mee kunnen nemen naar een bibliotheek, dan verhoogt dat de taalontwikkeling van kinderen. Een ander voorbeeld is bijvoorbeeld de humane huisvesting voor arbeidsmigranten. We zien dat heel veel arbeidsmigranten naar deze regio komen om uit te helpen om de tekorten op de arbeidsmarkt voor de zorg, het openbaar vervoer of de medtech-sector, om die op te vullen. Vaak worden zij door uitzendbureaus echt onder erbarmelijke omstandigheden in woningen gezet. Wij vinden dat daar meer aandacht voor moet zijn, zodat deze mensen op een humane manier worden gehuisvest en op deze manier ook bij kunnen dragen aan de economische structuurversterking van onze regio. Verder hebben we in Landgraaf nu natuurlijk de WMO-ontwikkelingen rondom de Powerful Aging-interventie. Daarin hebben we echt een ombudsfunctie om te kijken dat wanneer deze ouderen hiervoor worden aangemeld, dat zij ook op een humane manier worden benaderd. Wat gaan jullie de komende 4 jaar doen? Nou, dat is ook heel veel. Kijk, we hebben de afgelopen 4 jaar constructief, respectvol en niet polariserend in de oppositie gezeten. En daarmee zijn we tot concrete resultaten gekomen, zoals ik net al heb weten uit te leggen. En dat willen we de komende 4 jaar weer doen, maar dit keer het liefst in een beleidsvormende rol. Daarin willen we werken aan vitale en krachtige buurten en gemeenschappen. En dat willen we doen door voldoende woningaanbod voor senioren en starters op de woningmarkt te creëren. Nou, dat doen we door voornamelijk in te zetten op het bouwen van levensloopbestendige seniorenwoningen. Zodat mensen hun traplift thuis kunnen inwisselen voor een gelijkvloersaanbod. We willen graag betaalbare woningen kopen in het betaalbare woonsegment. Dus huizen tot 4.500, 450.000 euro. Zodat starters op de woningmarkt die als theeverdieners willen gaan kopen, dat die ook daadwerkelijk een woning kunnen kopen. En voornamelijk inzetten op een beter sociaal huurwoningaanbod. Zodat op het moment dat je 23, 24 bent en af bent gestudeerd, dat je niet meer thuis hoeft te blijven wonen bij je ouders, maar dat je ook daadwerkelijk door kan stromen. Daarin willen we ook voornamelijk de Parkstadwet blijven monitoren. Landgraaf is een van de gemeenten in Parkstad die niet meedoet aan die Parkstadwet.
En we willen in ieder geval wel zorgen dat die Pakstraatwet bij ons ook de juiste resultaten gaat creëren. Klinkt goed. Vertel nog eventjes, wie ben je? Op wie moeten ze stemmen en wanneer? Nou, nogmaals, ik ben Melvin Roeleveld. Ik ben lijsttrekker van GroenLinks PvdA Landgraaf. En dat is ook mijn advies om op te stemmen.